Dames en heren, welkom bij het Beeld en Geluid Journaal. Ik ben Bastiaan. Een interview met president Karzai, de baas van Afghanistan. Ja, dat gebeurt niet elke dag. Marco Borsato, die deed het vandaag. De enige echte Marco was namelijk in Afghanistan. Voor zijn organisatie War Child. Hier zie je hem samen met de president in Afghanistan. In Afghanistan is er lange tijd oorlog geweest. Marco hoopt dat er meer mensen, de kinderen in Afghanistan, gaan helpen. En daar is hij weer, Marco Borsato, vanuit het niets. Als je deze week binnengekomen op 1 met het nummer Wat zou je doen? De single van Ali B en Marco Borsato.